Welkom, welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Tramm van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Bedankt dat jullie er weer zijn. We gaan vandaag verder met het Gilgamesj epos. Ja, het is een tablet die rond 4000 jaar geleden is herontdekt zelfs. Want het is ouder dan 4000 jaar geleden. En we gaan het verder. We gaan vandaag beginnen met tablet nummer 1. En we gaan meteen starten. Want ik wil vandaag wel onze tijd een beetje in de gaten houden. Laten we even kijken. Ja, dus ik ga eerst een aantal mededelingen doen. Dat doe ik elke week. Want ik denk dat het belangrijk is dat jullie weten waar mij te vinden. Je kan me sowieso op Facebook van Pika Pika platform al mijn podcast vinden. Je kan op de Pika Pika TV online mij ook vinden. Welkom, dankjewel. En je kan mij vinden op thegreatworkexperience.com. Dan zie je daar, hier beneden zie je daar dit hier. En ook op de sheet zelf zie je daar ook mijn website. Daar is een soort hub voor al mijn werk. Daar kan je dan zeg maar mijn Gilded server vinden. De Gilded server is een soort van bijeenkomstplekje, zo zeggen. En voor degenen die niet weten wat Gilded is. Ja, en een soort WhatsApp of Telegram-achtig programma. Maar het is meer bedoeld voor delen en bij elkaar komen. Benotje. Mijn monografieën, mijn video's, Instagram, al die dingen, RSS-feeds, die zijn allemaal daar te vinden. En je kan ook daar doneren, mocht je hart dat en je portemonnee natuurlijk dat permitteren. Daar is ook de plek waar je naartoe moet gaan als je dan mijn lessen wil volgen. Ik ga zo direct erover hebben. We gaan een aantal lessen starten in juli. En iedereen is hartelijk welkom. Maar je moet je wel aanmelden, want ik moet wel weten hoeveel mensen komen zal. Oké, dus dit is mijn boek Anarchos. Wij moeten gaan begrijpen nu dat anarchie de oplossing is. Zoals ik al vaak heb gezegd, anarchie betekent geen heerser, maar niet zonder regels. Dus anarchie is een vorm van samenleven waar moraliteit zeg maar, centraal en vrijheid centraal zit. De manier hoe wij nu anarchie begrijpen is verkeerd. Dus in het boek leg ik het uit, geef je ook aan het een en ander hoe we dit zeg maar, wellicht zou kunnen doen zeg maar, in de werkelijkheid. Want heel veel mensen denken dat het allemaal onmogelijk is. Andere ding dat ik ook wil zeggen is dat wat wij vandaag gaan bespreken is een startpunt, mensen. Dus ga niet zeggen van dit is het, want wat ik tracht met al mijn presentaties is om iedereen een soort van beginpunt te geven. Het is een plek waar je kan starten. En wat ik ook heel vaak doe is ik samenvat dingen. Ik ga vandaag ook tablet 1 samenvatten. En op basis daarvan kan je zelf verder studeren. Want ik zeg altijd, geloof niet altijd wat ik zeg. Ga ook zelf, zeg maar, zelf onderzoek doen. En zelf ook verder kijken naar het hele verhaal. In dit geval is Gilgamesj, maar ook alle materialen die ik bespreek. Ja? Ga gewoon zelf ook studeren. Wij zijn niet klaar op het moment dat je een HBO hebt gehaald of een master hebt gehaald. Ik heb ook master gehaald. Ik heb ook HBO gehaald. Ja? Ik ben zelfs met mijn tweede versies al bezig, met PhD en dat soort dingen. Daar stopt de studie niet. Je studie stopt eigenlijk nooit. Ja? En ik begrijp het, mensen die denken van, ik kan gewoon lekker eten en ik kan lekker mijn dingen kopen die ik wil kopen, ga niet meer studeren. Lekker, dan ben je dom bezig. Je hersenen die worden
zeg maar op een gegeven moment inactief. En dan ga je heel snel dood ook. Dat is ook zelfs wetenschappelijk bewezen. Maar goed. En verder gaan. Voordat we verder gaan. Ik adviseer iedereen om het occulte Bijbel te bekijken. Het occulte kant van de Bijbel. De donkere kant van de Bijbel. Ik adviseer iedereen ook de Tarot-serie te bekijken. Dus dat is seizoen 5 en 4. Dus 2 seizoenen hiervoor. Want al mijn materiaal bouwt op eigenlijk op eerdere informatie die ik al heb besproken. Dus het is heel verstandig om dat te doen. Heb je het 100% nodig? Nee. Maar ik ga een aantal dingen bespreken die ik al eerder heb benoemd en uitgelegd. En soms kan je me niet volgen als je die achtergrondinformatie niet hebt. Vervolgens heb ik ook laatst, net voor de start van dit seizoen, heb ik een gereformeerde cultus van de staat gelanceerd. En dat is een 4 uur podcast, speciaal voor jullie gemaakt, waarbij ik uitleg, heel erg in details uitleg, dat ordervolgers, zoals de polities, zoals militairen, zoals ambtenaren, ja, geen geweten hebben. En dit is helemaal uitgelegd in die podcast, wiskundig wetenschappelijk zelf opgebouwd. Ja. En het is daar voor jullie plezier. Je kan gewoon lekker ernaar kijken en ik zou zeggen, geef het aan elke politie, elke militair die je maar kan bedenken. Want dit moet uiteindelijk stoppen. Ik heb het gemaakt. Het is pijnlijk op tijd, want ik heb het gelanceerd de dag dat, ik denk dat Iran, zeg maar, gebombardeerd werd. Ja, dus het was echt het was precies op tijd, laat ik het even zo zeggen. Maar ga daar naartoe, ga kijken, waarbij ik iedereen, elke militaire, elke politie, zijn gedachtegang, hun psyche, allemaal wordt geanalyseerd, de hele rattenplan. Dus ja, ik zou zeggen doen. Nou, de mededeling die ik ook heb voor vandaag is dan de masterclass die te wachten staat. 5 juli ga ik van start. Die gaat elke eerste zondag van de maand ga ik dat doen. Hoogwaarschijnlijk ook de derde zondag van de maand, maar hangt er vanaf van de mensen hun agenda, want ik ga ook een klein beetje met iedereen een beetje bespreken wat voor hun het beste uitkomt en dan kom ik dan met een ideale plan. Dus maar de eerste zondag is zeker. We gaan eens somatische psychologie, NLP, neurolinguistic programmering, ja, programming, symbolische systemen gaan we bespreken en we gaan ook de tarot in verwerken. Dus dat is ook een reden waarom je dan de tarot-serie moet gaan bekijken. Het is niet verplicht, omdat ik zelf ook de tarot helemaal uitpuzzelt en elke kaart uitpuzzelt. Er zitten allemaal monografieën. Je krijgt dan ook 101 plus monografieën die je krijgt van mij. Je krijgt volledige toegang tot de platform zelf. Dus het is een soort school, dus University of the Ancient Elders heb ik hem genoemd. Ja. Je krijgt, als jij niet kan betalen, want het is €77 voor 1 cursus. Dit zijn 2 cursussen in 1. Eentje voor jezelf. En op het moment dat je jezelf begrijpt en je voelt dat je andere mensen ook kan helpen, is er een tweede masterclass. Dat is dan zeg maar voor laten we even zeggen, voor de gevorderden, laten we het even zo benoemen, even voor het gemak. Maar het zijn gewoon voor de mensen die zelf ook anderen willen helpen. Dus je kan ook onder de Great Work Experience kan je dan eigenlijk ook met met de organisaties een, zeg maar, een nummer, want ik heb een nummer waaronder je kan, internationaal nummer waaronder je kan de psychologie en therapie kan beoefenen. Dus nadat je dan zeg maar de lessen van mij hebt gekregen, dan mag je dat gebruiken voor, dan zet je dan in een groep en dan kunnen we dan zeg maar mensen gaan helpen als die dat willen en nodig hebben. Ja, en dan kan je ook gewoon werken. Dat is ook lekker. En je krijgt ook een tarot software. Iedereen krijgt dit.
En de software, ik denk dat ik volgende week een screenshot ga geven ervoor. En dan kan je een beetje zien hoe die eruit ziet. Want als je tegen mensen zegt, je krijgt een tarot software, dan denken ze dat ze een tarot software krijgen van iemand anders. Maar je krijgt mijn tarot software. Ik heb het gebouwd met mijn eigen handjes. Ja. Ben al 2 jaar mee bezig. Ja. En zit alle kaarten van de tarot in verwerkt. Volgens mij heb ik verschillende type kaarten ook. Dag Anna, goedenavond. Ik heb de Riders White. We hebben de Golden Dawn tarotkaart. Ik heb ook de kaart van Tot. Zit ook allemaal erin verwerkt. En alle symbolieken, alle kleuren, symbolieken, alles wordt eigenlijk, de nummers, alles wordt besproken. En het is best wel een karweitje voor mij geweest om dit voor elkaar te zetten voor jullie. Maar ik wou iets moois en iets leuks. Dat probeer ik altijd. Hè? Als ik dan zeg maar mijn lessen start. Of mijn lessen geef. Dus je ziet ook aan mijn sheet. Ik geef tijd en ik besteed tijd en energie hierin. En daar ook de tarotkaart. Maar wat ik niet heb besproken al een tijdje is dat je ook 2 terabyte. Dit is ook een cadeautje van mij naar jullie toe. 2 terabytes plus aan boeken, videomaterialen, occulte videomaterialen, boeken, occulte boeken. Je krijgt ook heel veel monografieën van verschillende orders. Dus het is mijn persoonlijke bibliotheek. Die wordt dan beschikbaar gesteld voor de student. De student kan daar naartoe gaan en dan krijg je dan toegang op. Je kan gratis downloaden. Ja? Dus ik denk dat het toch wel een beetje handig is om jullie te vertellen wat jullie krijgen. Voor die kleine 77 euro. Het is een symbolische prijs weer, zeg ik nogmaals. Omdat ik niet wil dat iedereen komt en gewoon uit zijn neus. Want ik heb serieus tijd en energie hierin gestopt. En het is allemaal uit liefde. Maar het is wel leuk als iemand zeg maar ook de nodige tijd en energie in stopt. Daarnaast heb ik voor jullie geregeld voor een yoga lessen voor de hele maand. 1 maand. Voor degenen die yoga doen weten ze dat 77 euro niet eens 1 les is. Ja, je krijgt 4 lessen voor 77 euro. En ik moet al eerlijk zeggen, de lessen zijn al begonnen. Dus als jij nog deel wil maken van die lessen, dan zou ik zeggen, stuur maar een bericht, stuur maar een berichtje. En degene die nu tijdig aansluiten, dus de early birds noem ik ze dan, kunnen ze vanaf nu al genieten van de yogalessen. Ja, het is een gecertificeerde uit India, gecertificeerde met papier en al, met nummer, papier, de hele shebang. Ja, yoga-instructrice, ja, en die geeft jullie deze lessen. En dan kan je zelf komen met, je hebt pijn hier, pijn daar, pijn hier, pijn daar. Heel veel mensen hebben dat. En dan wordt dan de yogalessen zelfs toegespitst, gecreëerd voor je. Zodat het jouw specifieke probleem kan. Als je 777 euro doneert, en het is alles op basis van donatie mensen. Als je deze doneert, dan krijg je zelfs privélessen. Want als je dan die 77 euro betaalt, dan kom je in een groep. Dan krijg je ook toegang tot dezelfde University of the Ancient Elders, waar je dan zeg maar documenten, je krijgt een soort theorie, yoga-theorie en zo dingen. Heel veel van deze dingen die worden niet in een normale yogalessen, cursussen of yoga-klassen gegeven. Heel vaak is het alleen maar een beetje yoga, gymnastiek doen, bla bla bla. Maar ze leggen niet uit wat yoga daadwerkelijk is. En ik heb 1 instructrice die dat wel weet en die wil graag dat wil delen. Dus degene die dit bericht hoort en die voelen zich geroepen. Alsjeblieft, ik neem een klein beetje tijd voor deze mededelingen, want ik wil dat het duidelijk is en begrijpbaar. Ja, dus die begint ook op 5 juli. Ik geef ook mijn bibliotheek als je alleen maar yoga neemt. Dus je kan alleen maar de masterclass nemen. Masterclass 1 of 2 alleen. Je kan alleen de yoga nemen. Ja, yoga. En of
Je kan dan, zeg maar, wat ik dan zeg, dan de vierde pakket, zeg maar, de vierde aanbieding, is de detox vasten. Dit is het vasten zoals je nooit eerder hebt meegemaakt. Om een idee te geven, mensen, ik vast, ik eet per dag 1 keer. Daarbij heb je moet een beetje weten wat je allemaal nodig hebt voor je lichaam in die tijden van vasten. Heel vaak als je vast, mensen zeggen van ja, ik doe ook intermittent fasting, dat begrijp ik. En elke vorm van vasten is goed hoor. Dus een begin is er altijd aan, maar dit is een soort van the next level. Want het idee is niet om te blijven waar je bent, maar om vooruit te gaan en zeg maar je lichaam beter, laten we het even zo zeggen, programmeren. Want heel vaak zeg ik altijd ook van, er zijn een aantal wetten waar je lichaam volgt. Je lichaam volgt de natuurwetten zelf. Ja? En op het moment dat je precies weet hoe je bepaalde dingen kan triggeren, wanneer, hoe laat, et cetera, dan ga je je lichaam programmeren. Nu zit ik 23 uur en soms zelfs 2, 3 dagen zonder te eten en mijn lichaam en mijn energieniveau is nog steeds hoog. Ja, heel vaak mensen zeggen van ik voel me zwak wanneer ik vast, is omdat je lichaam nog niet daar is. Dus dan moet je hem daar naartoe brengen. En met dit programma, help ik de student om daar naartoe te komen. Net als ik en net als vele andere studenten die dit ook volgen bij mij. Ja? Dus het is ook 77 euro. Allemaal in 77. Er zijn 4 pakketten. 77 euro per pakket. Donatie. Ja? En dan krijg je ook, we beginnen ook 5 juli. Oké? En dan krijg je ook de 2 terabyte plus de hele bibliotheek met digitale video's, digitale boeken, digitale audiopods ook van andere mensen die mij ook hebben beïnvloed, et cetera. Dus het is een totaalpakket geef ik jullie. En dan heb je natuurlijk wat ik noem dan zeg maar de grote bundel van de grote werk, grote bundel. Dan krijg je alles, alle 4, voor 111 euro. Donatie. Oké? Dat is dan de bundel, krijg je alles. Oké? Dat is een super duper goede deal gewoon. Ja? En als je dan gewoon gaat bekijken wat je voor krijgt. Dit is ultimaat. Als je 777 doneert, zeg maar. Een euro, zet de dollar daar, maar het is euro. Ja, als je dat doneert. De dollar was voor mensen die niet in Nederland, want ik heb ook Amerikanen, die hebben zich aangemeld. Op een of andere wonderbaarlijke manier. En Duitsers. Dus de tarot software is ook multilingual. Dus het is meertalig. Het is in het Nederlands, het is in het Engels, het is in het Spaans. En het is in het Duits. Want ik had het vertaald in het Duits, omdat ik een Duitser heeft aangemeld. Ja, dus het is en hoogwaarschijnlijk ga ik dan meertalig het ook doen. Ja, want ik moet in het Engels doen voor die Amerikanen en voor de Duitser. En ik moet in het Nederlands doen voor onze lieve mensen in Nederland. Ja, dus het is een grote bundel mensen. Dan krijg je dan de masterclass 1 en 2. Dan krijg je dan de yoga. En dan krijg je dan zeg maar de vasten ook erbij. De 4 in 1. Ja, dus ik hoop dat dat duidelijk is. En ik hoop dat jullie interesse nu wat beter gewekt is of niet. Of ja, moet je zelf weten. Maar niks is nieuws onder de zon mensen. We gaan starten. Dankjewel voor... vorige week hebben we dan gestart met het verhaal van Gilgamesj. Ja. En vandaag gaan we tablet 1 gaan we bespreken. En wat ik eigenlijk wil, voordat ik zelf start. Ik wil dit eventjes duidelijk uitleggen. De dingen die de mensen mee kampen op dit moment, in het kader van oorlogen, in het kader van problemen van de mensheid, het leven zelf, de dingen die de mensheid meemaakt,
heeft te maken, het is niet nieuw. Het is wat ik wil zeggen. Want als wij het verhaal van Gilgamesj gaan lezen, dan ga je zien dat wat wij nu meemaken, 4000 jaar geleden hebben de mensheid dat ook meegemaakt. En degene die mijn promo heeft bekeken, in mijn promo van dit seizoen heb ik Tweede Wereldoorlog, Eerste Wereldoorlog, Tweede Wereldoorlog laten zien. Ja? Hoe mensen zeg maar, zich gedragen. En nu weer oorlog in Iran. En al die idiote dingen die nu zeg maar gaande zijn in de wereld. Hiermee wil ik laten zien dat de problemen die we hebben, die zijn niet veranderd. En de reden waarom ze niet veranderd zijn, ja, het heeft te maken met het feit dat we onze gedachten niet veranderd zijn. Onze gedachtegangen, de manier hoe we de wereld bekijken, onze wereldbeeld noem ik dat, is niet veranderd. Wij denken dat elk individu, ja, en dat noemen we dan de ego, gaan we vandaag erover hebben. Elk individu is een eigen persoon, waardoor de illusie gecreëerd wordt dat ik een ander kan bombarderen en het heeft geen effect op mij. Dat komt omdat onze wereldbeeld corrupt is. Niet alleen maar corrupt, wij begrijpen niet hoe de wereld werkt. De relatie die jij hebt met je buren, de relatie die jij hebt met de wereld. En ik hoop dat dit duidelijk is. En dat is niet veranderd. En dat zal ook nooit veranderen. Ja? De enige wat veranderen moet, is de mensheid in zijn begrip. Hoe je dan zeg maar naar de wereld ziet. Hoe je jezelf ziet. Dat is het punt. Heel vaak mensen haten hun eigen leven. Hun haten zichzelf. Ja? En omdat ze zichzelf haten, omdat ze niks hebben bereikt in het leven, bijvoorbeeld. Of omdat ze, maakt niet uit. Het is een soort van haat. En daardoor gaan ze anderen haten. Of dan gaan ze zeggen van ja, ik vind je niet leuk. Want het is een projectie. Ja? Want het heeft allemaal te maken met de ego. Ja? Die we vandaag gaan bespreken, helemaal uitgebreid. Dus niks is nieuw onder de zon. Wat Gilgamesj heeft meegemaakt, zijn we nu weer aan het meemaken. 4000 jaar later. En ik heb bewust de Bijbel niet gepakt, want in de tijden van de Bijbel hadden we dezelfde problemen hoor. Ja? Oorlog voeren, want God heeft ons gestuurd om oorlog te voeren. Ja? En dan vervolgens zegt God, laat mijn volk, quote unquote, mijn volk, dat gaat stelen en dan hun eigen maken. Het is stelen. Ja? Wij moeten nu gaan begrijpen wat stelen betekent. Ja? En het niet meer te rechtvaardigen. Want wat wij doen is wij rechtvaardigen stelen. Wij rechtvaardigen slavernij. Vandaag. Nog steeds. En Nederland is geen uitzondering hieraan. We zijn nog steeds met slavenhandel bezig. En we rechtvaardigen het alleen maar. En dat creëert de puinhoop die we hebben. Want het universum is niet los van ons. En dat is wat wij denken. Dat is wat wij willen denken. Wij willen dat denken omdat het gemakkelijk voelt. Ja? En het is niet zo. We willen in onze comfort leven. Ja, ik heb de slavernij niet gedaan, Glenn. Het was mijn voorouders. Wel, ik heb nieuws voor je. Vandaag doe je mee aan de slaventoestand. Van de wereld. Van Nederland. Van de eilanden. Ja, vandaag. En het is niet de manier zoals ze het vroeger deden. Heel vaak zeggen ze van, ja, ik doe het niet omdat je het niet een persoon aan het zwepen bent. Maar je bent wel slavensystemen aan het ondersteunen, bijvoorbeeld door belasting te betalen. Ja? Ja, maar Glenn, we kunnen het niet doen zonder de belasting. Mijn punt die ik wil maken al die tijd. Rechtvaardigen, zolang wij gewoon kunnen blijven doen wat wij nu aan het doen zijn. Dit is de kern van de psyche van de mensen.
En dat is ook de kern waardoor we nooit zullen leren als we dit niet aanpassen. En dit is de reden waarom ik zo vurig ben. Want men wil wel mango's hebben, zoete mango's, Glenn. Maar wij zaaien kwaad. Wij zaaien appels en peren. En we krijgen mango's, maar we blijven rechtvaardigen waarom we nog steeds appels verwachten. En dit is mijn punt. Die ik al die tijd probeer, zeg maar, mensen dan, zeg maar, het kwartje moet op een gegeven moment gaan vallen, mensen. Slavernij moet weg in al zijn vormen. En stelen moet weg in al zijn vormen. Punt. Dit is het moment waar het universum terug gaat reageren en zeggen van, ik ga jullie blijdschap geven, ik ga jullie zegenen, et cetera, et cetera. Zolang dat niet het geval is, oorlog, lijden, ja, voel je je kut elke dag, zo nu en dan. Dit heeft dit te maken, dit heeft het mee te maken. Je leven is een kutleven, toch? Ik kan me voorstellen, of eigenlijk kan ik me niet voorstellen, want ik doe dit shit zo niet. Ik doe het niet mee. Maar ik kan me wel voorstellen, want ik was daar. Daarom kan ik het voorstellen, niet nu. Heel veel mensen willen, dit is het punt ook, hè. Mensen komen naar mij toe, ik wil liefde hebben, ik wil vrede hebben, ik wil al deze mooie dingen hebben. Maar wat doen ze? Wat doen ze? Ze doen het, ze kunnen niet begrijpen, is dat jouw acties als persoon en uiteindelijk collectief, die heeft invloed op hoe je leeft. Zoals je een kutleven hebt, denk aan jezelf wat de fuck je aan het doen bent. En als je een kutland hebt, die ze nu aan het vormen zijn in Nederland, gewoon een kutland. Denk gewoon aan hoe je gezamenlijk daar zijn gekomen. De gedachtegangen van die mensen die daar rondlopen. Denk maar gewoon aan eventjes. Het komt niet uit de lucht vallen hoor. God heeft dat niet gedaan hoor. Dus niks is nieuws. Dit is geen propaganda voor niks. Ik ga gewoon verder. Je begrijpt het wel. Het is ook geen atheïsme. Want er is een hogere wezen daar. Wat de fuck denk je nou? Als je jezelf hebt gemaakt. Dit is hoe ver de ego gaat ook. Hè. Vandaag gaan we over ego hebben. Het ego. What the fuck is het? Heel veel mensen begrijpen niet eens wat het is. What the fuck is de ego? Ja, ik ben als een baksteen gevallen op aarde. Ja. Maar niet lachen, man. Het verhaal speelt zich af in Urk, in Mesopotamië. Dat was het zuiden van Mesopotamië. Als je van boven naar beneden kijkt, dit heb ik gewoon als referentie, zodat jullie een beetje begrijpen wat allemaal aan de hand is hier. Ja. Als je dan de Perzische Golf daar ziet, als je meer naar beneden gaat, dan krijg je dan de straat van Hormuz. Dat is waar Iran nu, zeg maar, de ingang heeft geblokkeerd. Waar Amerika nu, in dit geval, tijdens het, op dit moment, zeg maar, hebben ze dan, zeg maar, Amerika, zeg maar, nerveus worden. Want als die straat van Hormuz, zeg maar, dicht blijft, ja, dan wordt het verhaal van de wereldvoorziening van olie, wordt dan, zeg maar, verstoord. Waardoor men zegt dat olie omhoog gaat, dat alle soorten producten omhoog gaan, omdat er gewoon te weinig olie is. Ja? Nummer 1. Ja? Nummer 1. Ik ga een klein beetje iets hierover zeggen. De oorlog die gevoerd wordt nu, is een synthetische oorlog, omdat het een programma is aan het volgen. Het is niet zomaar dat Amerika, zeg maar, hier, wat fuck ga je doen aan een regime die je al eerder hebt gebombardeerd? Ja? Je hebt het al eerder gebombardeerd. Er zit bijna geen kip daar. En nog steeds ga je daar naartoe om te lullen. Ook al hebben ze dan nu, want ze hebben hun les geleerd, ze zijn nog sterker dan daarvoor. En dat is ook de reden waarom ze dan, zeg maar, de straat van Hormuz hebben dichtgemaakt. Maar ik probeer mijn podcast een eeuwige leven in te blazen. Dus ik wil niet praten over huidige dingen. Maar dit verhaal van Gilgamesj speelt zich af toevallig
in de regio van waar nu oorlog plaatsvindt. Dus daarom zeg ik ook, het is pijnlijk op tijd, dit presentatie. Dus dan krijg je dan, zeg maar, als je dan beneden gaat, dan krijg je dan die ding van Uru. Maar in de Bijbel, wanneer ze praten over Babylon, die je ook hier ziet. Je hebt Babylon daar en Nineveh, die je ook in de Bijbel naar voren komt. Het verhaal van Jona. Ja? Dan hebben ze het over deze regio. En deze regio is ook de regio waar ze, en dit is wat ik wil dat mensen gaan begrijpen nu. Want ik denk niet dat mensen, de kwartje is niet gevallen. Waarom de christenen, zeg maar, deze hele Trump volgen. En dit is geen complottheorie, mensen. Dit is geen complottheorie. Een complottheorie is een term van de CIA die bedacht is om mensen zoals die naar voren komen met een bepaalde verhaal die hun niet hebben aan jou verkocht, om dat in diskrediet te brengen. Dat komt het woord vandaan. Als je niet weet wat het woord betekent, dat is punt ook. Mensen zijn zo fucking dom. En dan laten ze dit soort dingen gebeuren met ze. Wat gebeurd is dat in de Bijbel praten ze dat dit regio hier, Babylon, die vroegere Babylon, etc., hebben ze allemaal in de eindetijdsprofetieën staat het. Het is geen eindetijdsprofetieën. Het zijn een aantal mensen die samen zijn gekomen en een fucking plan hebben gemaakt. Wat de fuck ze gaan doen. En dit is wat ze nu aan het doen zijn. Dat is de reden waarom Amerika nu weer in dezelfde plek gaat. Continu weer. Want zolang God het heeft, God het oké vindt, dat we even zo zeggen, dan gaat niemand nee zeggen, toch? En dat is het idee. We zijn zo geïndoctrineerd met het idee dat God hier actief is. God is niet pro-doden. Hij heeft in zijn 10 geboden, als je de Bijbel gelooft, in zijn 10 geboden staat, gij zult niet doden. Oorlog is doden. Hoe kan hij dit zeggen dan in Gods naam? Zij zijn niet doden in Genesis. En dan aan het einde van hetzelfde boek zegt hij, laten we eventjes deze mensen allemaal vermoorden. Dat maakt toch geen, gebruik het hoofd een klein beetje. Een klein beetje. Je kan mij ook niet vertellen dat God dat wil. God wil dat soort dingen niet. Mensen willen dat voor controle en slavernij. Omdat ze niet afstand hebben genomen van hun ego en het Gilgamesj gedrag. Die al 4000 jaar actief is. Dus het speelt zich af in Uruk. Het is dan zeg maar in Sumer. Wat ze ook in de Bijbel Sumerië noemen. Ja? Daar beneden. In de Persische golf in de buurt daar. Tussen Eufraat en Tigris. Ja? Mesopotamië betekent dat. Land tussen de rivieren. Heb ik vorige week ook al over gehad. Onderwerp vandaag de tirankoning. De samenvatting van het verhaal. Jochiaanse basis. Want ik ga het een beetje ook de psyche bespreken. Het ego gaan we bespreken vandaag, mensen. Dus dan ga ik ook een beetje de psyche, want het eerste boek, of ik noem het de eerste boek, maar de eerste tablet, die gaat over de ego van Gilgamesh. Ja? Dus we gaan ook de taartverbinding maken. En we gaan bespreken wat is de ego. En hoe kunnen we de ego dan herkennen. Het is een korte presentatie vandaag. Ik weet dat mensen denken dat het niet zo is. Maar vandaag is het wel kort hoor. Ja. De poort. Vorige week ook over gehad. Ik ga dit elke week ga ik dit vraag stellen. Wat als jij niet bent wie je denkt dat je bent? Want de meeste mensen, die zullen dan zeg maar daarbij zweren dat hun acties uit hunzelf komt. Daarbij zweren. Ja? Laat me het even zo zeggen. Wanneer je geboren bent, begint de programmering al. Een baby is niet slecht en ook niet goed. Het is een neutrale wezen. Als hij een klootzak wordt, is omdat hij dan klootzakprogramma's heeft gekregen.
Niks gebeurt voor niets. Niks gebeurt omdat het zomaar gebeurt. Er is geen, zeg maar, wat ze dan noemen luck. In het Engels noemen ze dat luck. Ja, geluk. Die zomaar uit de lucht valt. Alles is door iets anders veroorzaakt. Er is een oorzaak in alles. En hoe weet ik dat? Kijk om je heen. Als jij in je kamer zit, je zit hier in een kamer. Ja? Als ik niks doe, ik doe niks. Wat gaat gebeuren? Wat gaat gebeuren? Dan krijg je, Glenn, ik weet niet wat de Bijbel zijn bedoeling is. Volgens mij heeft de schriftgeleerden hun eigen manieren van denken geschreven en zeggen dat God dat zo wil. Ik bedoel het niet negatief hoor. Ja. Want dat is zeg maar de hele doel ook van het boek. Het boek is geschreven, het is een plan eigenlijk. Ja, het is gewoon letterlijk een plan in je handen. En het is zodanig in elkaar gezet, best wel slim in elkaar gezet ook. Het is, wat ze dan zeggen in het Engels, borderline. Dus tot op het lijntje van ingenieus. Want iedereen valt in dat verhaal. Ja? En wat ze doen is gewoon de richting gaan die dan in de plan staat. Het is een plan, het is een politieke plan. Ja, daarom zeg ik ook dat de Bijbel heel vaak een politieke boek is. Ja, want het is gewoon zodanig ingenieus. Want als God het wil, wie kan er tegenin spreken? God zelf wil het. Ja? De vraag is welke God bedoelen ze? Ja? Dus dat is, je hebt goed gezien. Ja? Dus wat ik zei is van alles volgt oorzaak. Oorzaak en gevolg is een wet trouwens. Mensen denken dat ze zichzelf zo geweldig kennen. Dat ze zichzelf, dat ze dan nooit beïnvloed werden door niemand. Dit is een beetje wat ze denken. Want als je met ze praat en zijn ze niet open voor aanpassingen, voor correcties. Want wat hun denken, maakt niet uit waar ze die fucking verhaal vandaan hebben gekregen, zijn ze niet open om te zeggen van laten we eventjes anders denken. Misschien kunnen we het op een andere manier bekijken. Zoals ik het nu bekijk. En op het moment dat je dat doet, je gaat zien in je leven, want je leven gaat aangepast worden op basis van je denkwijze. Je denkwijze stuurt je hele fucking leven. Je ervaringen, alles wat jij meemaakt, ja, en dan zie je ook dat op het moment dat het leven begint makkelijker te worden, je kan een beetje een glimlach zien ergens daar, in je gezichtje, als je dan in een fucking spiegel kijkt. Ja, en dan als je dan een beetje even rustig een keertje kan drinken, een kopje koffie kan zitten drinken, ja, dan kan je beginnen te herkennen, oké, ik ben nu zeg maar, ik ben richting de moraliteit aan het werken hier, want mijn leven begint een bepaalde, dus dan voel je ook niet, dan ben je ook niet ziek, ja, want dat is ook een signaal, je bent niet ziek, ook niet vaak ziek, of helemaal niet ziek, je bent 20 jaar niet ziek geweest mensen, ja, je bent ook, je kan denken, je kan heel zuiver denken. Je kan analyseren zonder dat je, ik weet het niet, zonder dat je, geloof zit er niet in. Je gaat gewoon kritisch dingen bekijken. Je kan je creativiteit ook heel goed, samen met logica, kan je heel goed gaan gebruiken. Dat gaat gebeuren. Als je begrijpt, dan ga je begrijpen van, oh, mijn leven begint de juiste kant op te gaan. Ik ben goed een voordeel voor de samenleving. Een added value. Een toegevoegde waarde voor de samenleving. Oké? Zo ga je het beginnen te zien. Op het moment dat je heel egoïstisch bent en zegt, ik rest maar stikken, ja, ik eet en ik heb mijn huisje, boompje, beestje. Iedereen met zijn eigen bullshit. Laat ze maar gewoon lekker politiek het allemaal oplossen, de bombardementen. En dan ga jij ook in je leven, het wordt zwaarder ook. Je leven wordt zwaarder en je gaat het ook merken.
Want je leven is gewoon kut. Gewoon kut. En ook al heb je alle geld van het leven. Want je gaat zien, Gilgamesj had al het geld die je maar kan bedenken, jongen. Al het geld die je maar kan bedenken. Ja? Dus het verhaal is niet van, is dit historisch waar? Ja, het is een mythe niet voor niks. Maar in principe wil ik zeggen van, het heeft niks te maken zelfs als het een mythe is, ja of nee. Zelfs als de Bijbel ook. Ja, de Bijbel is ook niet, het is niet boeiend als het waar is of niet. Als Jezus die tijd heeft geleefd, ja of nee. Ik heb een antwoord daarop hoor. Er zijn heel veel Jezuses die nu ook rondlopen in Zuid-Amerika. Ze noemen zichzelf Jesus. Ja? Jesus Huppel de Pup met de achternaam Jesus. Ja? Dus er was heus wel in die tijd een Jesus die rondliep, die zichzelf Yeshua noemde. Ja? En die, weet ik veel, rondliep en dit soort lessen die ik nu geef aan het geven was toen de tijd. Ik kan me voorstellen, het is geen probleem. Ik zou me niet verbazen. Ja? Maar dat hij dood is gegaan, ik bedoel, als dat het geval is zou geweest, jongen, ik ga niet eens erin. Daar was ik op ingegaan in de serie van de Bijbel. Dan moet je die maar kijken. Ja? Maar de vraag is eigenlijk, waar leef jij nu deze mythe? Waar doe jij wat Christus, de lessen van de Christus? Doe je die dingen? En zo ja, hoe weet je dat? Waar ben jij nog niet wakker? Dat is dan de vraag die ik ook stelde in mijn promo. Want iedereen denkt dat ze alles weten. Dat ze alles beter weten. Maar als je dan aan de levenssituatie kijkt van de meeste mensen, is het niet beter hoor. De meeste mensen hebben tekort aan geld, tekort aan slaap, tekort aan liefde, tekort aan alles. Het is gewoon een fucking puinhoop je leven. En als je dat nog steeds niet ziet, hè. Jezus Christus, man. Tablet 1 opent eigenlijk met macht. Gilgamesj is een machtig mens. Hij is de Trump, hij is de Elon Musk, hij is de Bill Gates, hij is de... Noem maar gewoon een hedendaagse machtig persoon. Dat was Gilgamesj. Ja, hij is een machtig man, hij is een koning van Uruk. Maar hij is gewoon niet bewust. Hij weet heel veel, behalve zichzelf. Hij weet hoe je raketten moet maken. Ja? Hij weet hoe je, ik weet het niet, een boot moet maken. Hij weet hoe je een programma moet maken. Hij weet hoe die dan zeg maar een huisje moet maken. Hij weet hoe je een auto moet maken. Hij weet hoe je een vliegtuig moet maken. Hij weet al deze dingen. Maar hetgene wat hij niet weet, is zichzelf. Hoe werkt het eigenlijk? Wie ben ik? Nee, wie ben ik echt? Want heel vaak als je een antwoord geeft, je legt de ego uit. En wat hij ook niet heeft, hij heeft ook geen begrenzing. Er is niemand die hem zegt van tot hier en niet verder. Geen zelfkennis. En dit is eigenlijk geen uitzondering, zeg ik altijd. Wij beginnen allemaal hier. De tiran-koning. Het is ook gevaarlijk. Daarom is het ook gevaarlijk. Want hier begint het voor iedereen. Dus we beginnen niet met een held dus. Dus het is eigenlijk, we beginnen bij een mens zonder bewustzijn, zonder inzicht. Hij is niet slecht, enigszins. Hij is gewoon dom. Gewoon dom. En dat maakt hem ook gevaarlijk. Domme mensen die dingen kunnen doen in het leven. In de wereld. Want als je jezelf niet kent, dan ben je dom. Dan ben je nog niet daar. Dan moet je eigenlijk niks doen. Je moet eerst jezelf leren kennen. Leer jezelf kennen. Regeer jezelf eerst. Dan pas kan je naar de wereld toe gaan en een toegevoegde waarde zijn voor de wereld. Want daar gaat het om. Je moet een toegevoegde waarde zijn voor de wereld. Toegevoegde waarde zijn voor de wereld. Daar gaat het om. Dus de tiran-koning is de ego.
in jou. Gilgamesj regeert, dit is het verhaal. Gilgamesj regeert Uruk. Hij bezit absoluut de macht. Niemand durft hem in tegen te gaan. Is dit bekend? Niemand durft politieke mensen in te gaan. Is dit bekend? Want ze zijn bang om wat dan ook te verliezen. Ze zijn bang om gecensureerd te worden. Klinkt dit bekend? Ze bezit absolute macht. Hij overschrijdt alle grenzen. In het verhaal vertelden ze ook gewoon dat Gilgamesj, als iemand in de stad Uruk moet trouwen, maakt niet uit wie het is. Dit is hoe hoogmoedig en hoe arrogant en hoe egocentrisch hij is. Iemand die moet trouwen in Uruk, hij moet, voordat die man met die vrouw naar bed gaat, moet hij die pluimpje eerst gebruiken. Ja? De verboden vrucht wil Gilgamesj eerst proeven voordat haar echte man de vrouw krijgt. Dit is hoe ver hij gaat. En laat me je even vertellen, dit is niet iets dat, als jij zelfs naar Netflix kijkt, deze dagen, Netflix heeft verschillende documentaires over culten, want regeringen zijn culten. Er zijn het is niet alleen maar dat je dan, niet omdat je niet een kerkgebouw ziet, ja, zelfs dat heb ik uitgelegd, dat als je dan de Tweede Kamer bekijkt, het lijkt op zo'n fucking kerk, man. Als je naar een moderne kerk gaat, is precies wat je ziet daar in de Tweede Kamer. Niet een echte kerk. Niet ik ben vergeten die oude gebouwen dan, zeg maar. Maar anyway. Niet een kathedraal, sorry. Niet een kathedraal, maar een echte kerk. Ja? Het is gewoon een cult. En dan waarbij je dan, zeg maar, je ziet gewoon dat de leider alle vrouwen in de cult gewoon rapen. Gewoon verkrachten. Rapen is verkrachten. Ja, ik heb heel vaak dat woord gebruikt zonder het te vertalen. Het is verkrachting. Ja? Dus die verkracht, zeg maar, de secteleden. De mensen, de vrouwen, die geven geen toestemming voor volwassen vrouwen en ze verkrachten ook minderjarigen. Dat is een normale praktijk. 4000 jaar geleden was het al zo. Ja? Zo, wat is het gevolg? Het volk lijdt. Klinkt dit bekend? Het volk lijdt en het volk roept. Ze willen hulp hebben. Wat doen we nu? We willen hulp hebben. We weten niet wat we moeten doen. Gaan we Amerika hulp vragen, want die zijn ook Mongolen. Gaan we naar de Europese Unie? Gaan we het doen? Hulp. Weet je wat de antwoord is? Dus de orde is dus verstoord. De antwoord is jezelf kennen. Maar we kunnen niet voorstellen dat het zo simpel is. Want het moet allemaal ingewikkeld zijn, Glenn. Allemaal ingewikkeld. Je moet allemaal ingewikkeld, wiskundige formule, alles erop en eraan. Anders werkt het niet. De mensheid was al in een staat van vrolijkheid en vrede en gelukkig en dat soort dingen. We zijn gewoon gevallen, heel diep gevallen. En we hebben nu problemen om weer op te staan. Dat is het hem. Dat is het punt. En om weer op te staan, moeten we terug naar de gedachtegangen van toen, die het heeft gemaakt dat we gelukkig waren, niet lijden, niet te vroeg de pijp uitgaat. Want als jij gaat begrijpen, even een voorbeeld geven, hè? De maximale levensperiode van een persoon, de maximale levensperiode die dat toegestaan is, en sommige mensen zijn er voorbij gegaan, want het kan, maar de maximale is rond de 120 jaar. Ja? De meeste mensen gaan de pijp uit al, 70 jaar, 80 jaar, gaan ze al de pijp uit. Dat is dan de gemiddelde leeftijd van een mens nu. Maar als jij, zeg maar, het verhalen leest van vroeger, en dit is geen mythe dus. En dit is het hem juist. Mensen, de dingen die ze dan, zeg maar, moeten inzien dat het mythe is, zoals de Bijbel en de engelen die vliegen en dat soort dingen, dat is dan mythe. Of dat is waar, want ze hebben blijkbaar iemand gezien met vleugels die naar boven gaan, naar beneden, en dat noemen ze dan engel. En dat is waar, Glenn. Ja?
Maar als dan zeg maar dingen komen die zeggen van je kan langer leven dan 120 jaar. Je kan langer leven dan 200 jaar. Je kan langer leven dan 300 jaar. Dat is fantasie. Dat kan niet. Ja, nee, natuurlijk niet. Het kan niet in de huidige situatie waarin we zitten. Met de huidige dieet wat we hebben, die we zogenaamd zo goed kennen en weten. Dan kan het niet, nee. Maar je kan al 120 bereiken, minimaal 120 bereiken als je al je dieet aanpast. Minimaal voorbij de 80 jaar, die gemiddelde leeftijd van iedereen. Dat al, als je 10 jaar, zou je niet willen, 10 jaar extra in je leven? Als je dat zou kunnen. Maar als je een kutleven hebt natuurlijk, dan kan je wel begrijpen dat je morgen of gisteren al dood wou gaan. Dan begrijp ik het wel hoor. Maar niet iedereen deelt die mening. Jij mag jezelf vermoorden hoor. Orde is dus verstoord. Dus dit gaat niet over een mythe of een sprookjesverhaal. Dit gaat over innerlijke structuren van de mens. Hoe egocentrisch ze kunnen zijn en ze ook zijn. Een psychologische mechanisme gaat het over. Hoe je denkt, je wereldbeeld. Het is een staat van bewustzijn dus. Je kent jezelf niet, is ook een staat van bewustzijn. Dus de Gilgamesj is de ego in jou. Het is de ego die in jou is en die ook uiteindelijk gemanifesteerd wordt, want dit is belangrijk, naar buiten toe. Dat is de reden waarom we die structuren hebben. De tiranstructuren. Wat zijn die, Glenn? Regeringen, centrale banken, politieke partijen, religieuze instituten, alle controle-instituten, alles wat jouw leven wil in de gaten houden en wil controleren. Dat zijn die tiranstructuren. Wij noemen ze orde-structuren. Het is een naam geven. En dat is ook wat Satan doet. Laat het even zo zeggen. Satan is de kracht. Is niet een persoon. Het is de kerkelijke en de christelijke versie daarvan. Maar het is niet een persoon. Het is de kracht tegen de echte orde. Dat is dan de satanistische kracht. Het is geen mens. Het is geen... Het beïnvloedt een mens. Een mens kan satanisch handelen. Wat ik daarmee bedoel is, hij kan tegen de natuurwetten handelen. Tegen de natuur. Hetgene wat al mooi en voordelig voor de mensheid aan het werken is. Ik hoop dat dit duidelijk is, mensen. Het is de ego in mensen. Zonder reflectie, zonder correctie. We haten gecorrigeerd te worden gewoon. Begrijp het niet hoor. Ik begrijp het niet. En als dit over een koning ging, hè, dan zou dit gewoon irrelevant zijn. Het is gewoon een verhaal. Het zou het irrelevant zijn. Dat zou ik niet eens nu bespreken. Maar dit is een spiegel. Dus de vraag is niet van herken je hem. De vraag is eigenlijk ben je hem. En iedereen kan dit vraag voor zichzelf beantwoorden. En ik weet dat de mensen die mij rustig en aandachtig naar mijn verhaal luisteren en begrijpen. En als je nog niet daar bent, dan gaat het, er is iets binnen die aan het gebeuren is, want dat is het ook voor bedoeld. Daarom, dat is ook initiatie. Bij de initiatie ga je met jezelf eerst vechten. Dat is de eerste vechtpartij. Daarbuiten komt later. Het begint eerst van binnen. Want je bent nu jezelf aan het reflecteren en kijken van what the fuck doe ik goed en what the fuck doe ik slecht. Dat is echte initiatie. Jezelf eerst begrijpen. De Jungiaanse. De ego, want we gaan
nog dieper in de ego. De ego is in de wetenschap praten zien over de ego. Dus als ik dan zeg maar met die Carl Jung bijvoorbeeld neem als voorbeeld. Hij heeft wel een definitie, ja, gegeven. Het is gewoon wat je denkt dat je bent. Ja, dat is de Jungiaanse definitie daarvan. En de zelf, zegt hij, dat is dan de totale psyche, bewust en onbewust bij elkaar. Dus de ego is, je zegt je bent dit. Mensen die zeggen van, ik ben een man of een vrouw van mijn woorden. Ja, maar in de werkelijkheid, dat is wat je zegt. Dat is je ego. Die zegt dat je dat bent. Maar uiteindelijk, jezelf, de zelf, je zegt A, maar je doet B. Dus je hebt geen kwaliteit als mens. Ik zeg altijd, die mensen zijn dieren. Het probleem is niet een ego hebben, mensen. Het probleem is wanneer de ego de troon neemt. Die zegt, nou, ik ben almachtigste hier in dit lichaam. Ik ben de supreme leader, de supreme leader. Ik ben de dictator hier. De ego zegt, ik ben de dictator. Wat ik zeg, dat geldt. Ook al ben je fout. Wat ik zeg, zo moet het zijn. Ook al is het gewoon illusie. Wat ik denk, dat is het juiste. Mijn geloof is het beste. Dit is het probleem, mensen. Met heel veel mensen, met iedereen. De meeste mensen tegenwoordig zitten hier. Je bent niet eens begonnen met jezelf te ontwikkelen. Daarom zijn mensen in het algemeen dom. Omdat wij niet in staat zijn om te begrijpen dat je het verkeerd kan hebben. Dat je wereldbeeld corrupt is. Dit is de tiran. De ego is degene die denkt, wij zijn, als jij niet in de egocentrisch manier denkt, dan weet je dat je deel bent van het algehele. Het al. Het al is alles wat je ziet rondom je heen. Zelfs de fucking stoel die je erop zit, is God. Alles is God. De bewustzijn van alles is op niveaus. Die heeft dan zeg maar verschillende niveaus. God is niet een mens die daar buiten loopt. En die rondloopt. Op het moment dat je denkt dat je dat bent. Wat heel veel mensen met ego denken. Dan komen we in problemen. Je denkt gewoon dat jij de hele ding is. Terwijl je een deel bent van het hele ding. Je bent deel van het universum. Er is een balans in het universum. En als je die balans verstoort, dan krijg je problemen. Tegenwoordig, zelfs de satanisten die weten dat als iedereen op deze manier vlees gaan blijven eten, dat we in de toekomst een probleem hebben. En dan nu, in Nederland, degenen die het laatste nieuws hebben gekeken in Nederland, de schijf van 5 is nu aangepast. Nu adviseren ze iedereen om minder vlees te eten. Oh. Want zelfs de satanisten zeggen van shit, dit gaat wel erg ver. Want als de mensen op deze manier als kannibalen door blijven gaan, dan is de balans van moeder aarde zodanig verstoord. We gaan allemaal de pijp uit. Dus we moeten dan gaan beginnen te mensen te vertellen dat ze dan vegan moeten worden. Ze moeten vegan worden, ze moeten vegetarisch worden. Ja, we moeten die kant op. En je moet opletten ook. Want niet omdat ik vegan ben, betekent dat het is geen heilige ding. Je moet begrijpen wat je in je lichaam stopt. En wanneer je het in je lichaam moet stoppen. Precisie is het verhaal hier. Je moet precies zijn. Je bent deel van het balans van de wereld. Dus als één ding uit balans is, dan loop je het risico dat alles uit balans komt. Dit is een tiran dus. Degene die denkt dat ze God zijn. Dat zij het hele geheel zijn. Dat ze geen fouten kunnen maken. Dat zij dan zeg maar de allemachtigste zelf zijn. Klinkt dit bekend? Klinkt dit bekend? Zie je dit in de wereld?
De keizer, het idee van koningschap is geen slecht idee. Het probleem is als je dat projecteert naar buiten. Je moet koning van binnen zijn. Dus wat ik dan doe, de keizer in de tarot, daarom heb ik daar de tarotkaart ook erbij gezet. Ja? Die keizer daar, die je daar ziet zitten, ook als je de tarotkaart nummer 4 pakt. Ja, nummer 4 is stabiliteit, structuur. Ja, dat is wat nummer 4 representeert. Daarom is de keizer de ideale symbool voor dat nummer. Ja? Dus de keizer, als hij dan niet in de schaduw zit, want je hebt dan wat ik dan noem de schaduwkeizer en de lichtkeizer. Ja? De schaduwkeizer, de lichtkeizer is altijd in balans. Hij brengt structuur, hij leidt, hij beschermt. Maar het is de keizer intern, de koning over jezelf. Op het moment dat je regering hebt over jezelf, op het moment dat jij je eigen emotie in controle hebt, dat je niet op basis van emoties, zeg maar, een besluit neemt, maar dat je dat niet ook alleen maar op basis van je linker hersenhelft, dus wiskunde en logica, dat ook uit proportie alleen maar een besluit neemt. We moeten het hart en de logica huwen. Ze moeten gehuwd zijn. Je moet logisch nadenken met je hart. Niet alleen maar met dat hart of alleen maar met de brein. De meeste mensen zijn in één van deze tweeën. Het is een uitbalans. Je keizer is dan in schaduw. Dan breng je controle. Dan wil je altijd controleren. Rigiditeit. Ben extreem bezig. Dominatie. Je wil gaan controleren, domineren. Mensen moeten doen wat ik zeg. En je gaat alles doen om voor te zorgen dat je weet precies wat mensen doen. Hoe ze het doen. Wanneer ze naar het toilet gaan. Je wil zijn fingerprints hebben. Je wil zijn iris scannen. Want ik wil alles controleren wat ze doen. Je wil ze boete geven. En op het moment dat ze boete geeft, dan wil je dan zeg maar achter hun gaan. Zo werkt het systeem die we nu hebben. Het is een tiransysteem. Omdat die mensen zichzelf niet kennen. Omdat ze niet begrijpen hoe het werkt. Hoe het echt werkt. Omdat we gewoon dom zijn. Dom. Dit noemen we vrijheid. Iedereen die wordt... En dan laatst keek ik ook een programma. Zogenaamd hebben ze een onderzoek gemaakt en de mensen uit Nederland zijn hartstikke blij. Well, nou, sorry hoor. Ik heb een aantal mensen op Curaçao die blijer zijn, die niks hebben. Die een stuk blijer zien dan de mensen in Nederland. De mensen in Nederland zijn heel erg somber. Jaloers. En heel erg bitter. Dat is het enige wat ik zie. En dan continu praten over dezelfde structuren die hun hebben gemaakt, die zichzelf als gevangenen daarin hebben gestopt. Ja? Je hebt jezelf als gevangene daarin gestopt en dan ga je blijven praten en praten en praten hoe we deze probleem kunnen oplossen. Want het gaat niet met de ego, mijn vriend. De ego moet eerst dood. I'm sorry. Daarom lach ik me kapot. Kapot lach ik me. Kapot lach ik me. En dan zie je ze op televisie heel interessant doen. Ik lach me kapot hoor. Dat is de beste humor die ik ooit heb gekregen. Ik bedank de universum elke fucking dag. Het is zo komisch gewoon. Komisch. Het lijkt alsof er een filmpje voor je ogen gaat. Natuurwetten? Je moet buigen eerst, kerel. Natuurwetten? Eerst wat je moet begrijpen. En het is niet daar om jou te straffen. Het is alleen maar daar om jou te laten zien dat wat jij denkt en je wereldbeeld die je hebt, corrupt is. Dat is het. En de ego, die vecht daartegen. De ego haat natuurwet. Haat het met al zijn ziel. Dat is de ego. Het ego bestaat niet. En toch wel. Dat heb ik dit genoemd. Wetenschap versus ervaring. De wetenschap gebruikt het woord ego niet, dat heb ik vorige keer al gezegd. Maar de wetenschap beschrijft wel zelfconcept. Self-image. Ja?
Die beschrijft wel identiteit. Mensen hebben een identiteit. Maar heel vaak als we over identiteit praten, dan denken mensen een paspoort. Mensen vergelijken hun eigen identiteit. Dan ben je nog verder in de put, zeggen. Als jij jezelf vergelijkt met de naam die in je paspoort zit, hoe dom kan je zijn? En als je die paspoort weghaalt, dan denken ze dat hun eigen identiteit weggehaald wordt. Zo ingewikkeld in ons hoofd zitten we gewoon. We hebben onszelf in deze gevangenis gestopt. Ja? En het is gewoon onmogelijk, gewoon bijna onmogelijk. Om mensen te zeggen van, juist, je bent jezelf voor de gek aan het houden, kerel. Want wat niet gaat veranderen is de natuurwet. Wat mensen nu zeggen is van, wel, ik wil zo blijven. En de universum, fuck you. Jij moet veranderen naar wat ik wil. Ego. En de universe zegt dit. Dikke vinger. Dat is wat de universe zegt. Ik spreek nu namens de universum. Dit zegt hij. Dikke vinger. Dikke vinger. Je moet eerst intern veranderen. Hij doet het zo zelf. Zo doen we het zo, mensen. Ja? De aaien van de anus. Dit is wat de universum doet. Ik spreek niet voor het universum. Ja? Namens het universum. Dikke vinger. Je gaat buigen voor de fucking natuurwet. Dat gaat gebeuren. En dan de ego die gaat vechten ertegen. En ik maar lachen. Ik maar lachen. Want het gaat niet anders worden, mensen. Dat is wat in de Bijbel is gekomen. Is voorgekomen. Zondvloed, weet je wel. Weet je nog? Dat is gebeurd. Daar hebben ze wetenschappelijk bewijs van. Als je je huiswerk niet hebt gedaan, ga maar doen. Ja, het is gebeurd. Ja, want op het moment dat je een disbalans creëert, overal, in je lichaam, in de wereld, maakt niet uit. Ja, je gaat voor betalen. Punt. Het ego. Dus je geeft jezelf een identiteit. Je geeft jezelf, je zegt, ik ben dit en ik ben dat en ik ben dit en ik ben dat. Ja. De ego is niet per definitie slecht. Het probleem is, hij mag niet de troon pakken. Hij mag niet als een koning regeren over jezelf. Want je hebt de ego nodig om te ervaren. Zo de ego, er is iets dat heet, dat heet de default mode network. Het gebeurt in je hersenen. Dus op het moment dat je rustig bent en je gaat over jezelf denken. Dus ik ga kijken eventjes als die sheet een beetje groter kan worden. De sheet even groot, laat me even kijken. Kan iemand me helpen met de sheet groter maken? De sheet moet, niet mij, dat is wel leuk ook. Hè? Ja, dus je ziet daar, ik heb daar een brein. De bovenkant van een brein heb ik daar geplaatst. Dus wanneer je over jezelf praat, wanneer de ego actief is, laat me het even zo zeggen. Ja? Dan gaat deze delen van de brein, die gaan dan zeg maar elektriciteit schieten. Ja? Dus ik probeer een beetje simpel te houden. Het brein is een complex orgaan. En er zit veel meer daar dan je denkt. Maar het is natuurlijk altijd leuk om een idee te krijgen wat allemaal gebeurt daar. Ja? Dus de twee voorste stukjes, dat noemen we dan zeg maar de prefrontale cortex. Ja? Dan heb je dan zeg maar de middelste stukjes is volgens mij de precuneus. De precuneus. En de twee, zeg maar de twee achterin is dan de gyrus angularis. Als ik me niet vergis. Ja? Voor degene die dan de hersenen zeg maar onderzoeken, is dit leuk om te weten. Ja? Dus, en er is nog een deel maar dan moet ik jou eigenlijk de zijkant van de brein laten zien. Maar dan heb je dan zeg maar een stukje van, zeg maar, wat ze noemen de posteriore zeg maar cingulate cortex. Dat is dan zeg maar een stukje, als je dan de brein aan de zijkant doet, dan zie je dat eigenlijk bij de mammal brain, bij de dierenbrein. De mammal brain.
De mammal brain is dan zeg maar de middelste brein. We hebben 3 breinen. Ik heb dat uitgelegd in een van mijn eerste podcasts. We hebben 3 breinen eigenlijk. We hebben dan de neocortex. Dat is dan zeg maar wat je hier ziet voor je. En dan heb je dan de mammal brain. Dat is dan zeg maar het middelbrein. Daar bovenop zit je dan zeg maar de cingulate. Dat wordt ook zeg maar gestimuleerd wanneer je denkt over jezelf. Dus de ego is eigenlijk, als ik het mag vertalen, ja, als ik het mag vertalen nu voor jullie, is eigenlijk elektriciteit in je brein. Het bestaat niet fucking eens. Het is gewoon elektriciteit in je brein. Het is een illusie. Ik ben een timmerman. Ik ben een politieagent. Ik ben een developer. Dat is hoe je dan praat. Als ik tegen mensen vraag, wie ben je? Ik ben dit en ik ben dat. Dat is dan de ego die praat. Oké? En je bent die dingen niet. In de kern ben je meer dan alleen maar een timmerman. Ben je meer dan alleen maar al die labels die je aan jezelf geeft in de huidige manifestatie. Oké? De ego is eigenlijk geen object. Het is eigenlijk een mechanisme, een proces. Iets dat je dan zeg maar uitlegt. Een verhaal over jezelf. Ja? Dat is de ego. Ja? En op het moment dat je dat verhaal hebt, dan ga je die verhaal verdedigen. En het mooie is dat je verdedigt iets dat je niet kent. Dat je jezelf niet begrijpt. Dat is ook nog het mooie van het verhaal. Je begrijpt het zelf niet, maar je verdedigt het met je lijf. Zijn er bijna klaar, mensen? Daadwerkelijk bijna klaar. Dus het ego, hoe herken je de ego? Die ego wil altijd controle hebben. Dus als je iemand bent die altijd controleren wil, ego. Controle, magnaat. Dus zeg niet dat je niet structuur moet brengen, maar op de gezonde manier. Gebalanceerd. Sommige dingen kan je controleren. Sommige dingen kan je niet controleren. Op het moment dat je controle in de extreem ziet, dat je wil alles controleren. Je wil, zoals we ook in Nederland hebben. Je wordt geboren en dan geven ze je al je slavennummer. Dat noemen we BSN. BSN is een afkorting van slavennummer. De S en de N is de burgerlijke slavennummer. Ja? Het is je nummer die ze je gaan traceren. We moeten controleren. Hè? Controle. We moeten je controleren. We moeten weten wat je bent. We moeten weten welke ziektes je hebt. We moeten weten wat je in je lichaam stopt. We moeten alles weten van je. Alles weten. Waarvoor? Zodat we je kunnen controleren, Glenn. Waarvoor? Je kan me niet controleren. Een bewust mens is oncontroleerbaar. Je kan me dwingen. Je kan politie naar me toe sturen. Maar het verandert niks. Het verandert de waarheid helemaal ook niet. Dus, wat is dan de toegevoegde waarde met al die dingen? Ja, ik wil controle hebben, want ik wil weten dat al morgen dat alles goed komt. Dan kan je niet controleren, dat weet je niet. Morgen is beloofd aan niemand. Ja, niemand. Wat je kan doen om morgen te, zeg maar, laten we het even zo zeggen. Wat je kan doen om morgen grote kans te geven. Wat je kan doen, is nu moreel leven. Dat is wat je kan doen. En dan geef je morgen een grote kans. Morgen is niet beloofd aan niemand. Ja, dus je kan wel controleren wat je wil. Maakt niet uit. En iedereen, hè, want uiteindelijk Gilgamesj ook, die komt tot de conclusie. Die conclusie die ik nu aan je vertellen ben, kom nu aan die conclusie zo snel mogelijk. Want ik weet het, iedereen heeft zijn tijd nodig om te veranderen, bla bla bla. Ja, maar zo snel mogelijk, hoe beter. Want we gaan de verkeerde kant op als mensheid. Er is geen miljoenen jaren meer over om jou dit soort basisconcepten te laten begrijpen. De basisconcept van samenleven. Dat we elkaar niet moeten controleren. Dat is de basis. Een kind kan de was doen. Hij wil altijd gelijk hebben, je ego. Altijd. Maar geloof me. Ik wil heel graag dat ik geen gelijk heb met het bericht die ik nu geef aan jullie. Heel graag wil ik dat. Dat zou betekenen dat als jullie zo blijven en zo blijven handelen, dat de wereld perfect eruit komt. Woonbaar is. Vredig.
Iedereen kan eten, er is geen daklozen en zo. Als we zo blijven doorgaan. Ja toch? Ik wil heel erg, heel erg. Ik zit te bidden elke dag. Ja, ik word heel sterk religieus op een gegeven moment. Hè. God, alsjeblieft, laat mij ongelijk hebben hierin. Alsjeblieft. Want als ik ongelijk heb hierin, dat betekent dat we dan, als we zo door blijven gaan, dat we gelukkig worden. Als mensheid. De ego wil altijd gelijk hebben. En die wil dan bevestiging hebben. Dus dit is ook hoe mensen selectief dingen horen en selectief dingen zien. Want de ego wil bevestiging hebben over wat hij in gelooft. Want dat is het om juist ook. Heel vaak is het geloven. En ik wil een bevestiging hebben. Dus vandaag had ik ook een christen aan het bekijken. En die zit dan zeg maar de Iran-verhaal met Tramm aan het analyseren. Ja? En continu weer komen op de Bijbel. Als de autoritieve. Ja? De standaard. Datgene die niemand mag tegenspreken. Woord van God. Ja? En dan probeert hij dan zeg maar het verhaal. Want enigszins begrijpen ze wel dat dit gewoon niet kan. En dan proberen ze nog steeds te rechtvaardigen wat in de Bijbel staat. En terwijl ze gewoon moeten inzien dat die ding gewoon troep is. Want de ego wil niet loslaten. Dat is de ego. Bevestiging zoeken voor hetgene waarin je gelooft. En die wil veiligheid. We moeten gaan bombarderen zodat wij veilig zijn, zogenaamd. Zogenaamd. Hij wil niet gecorrigeerd worden. Away, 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 Glenn. Away, away, away. Ja? Hij wil stabiliteit hebben, zogenaamd. Zelfs als die gebaseerd is op illusie. Ongelooflijk. Het vermijdt onzekerheid. Het vermijdt waarheid. Waarheid is natuurwetten. Haat waarheid. Haat natuurwet. Hij kan niet tegen. Ik ga je uitleggen. Voor degenen die niet vlees eten. Die mijn podcast zien. Ja? Misschien word je mijn vriend niet meer. En dan ga je de televisie uitzetten. En je nooit meer naar me kijkt. Dat kan. Maar ik ben niet hier om vrienden te maken. Ik ben hier om jou een paar bepaalde dingen uit te leggen. Zodat jij zelf gaat besluiten van. Willen we als mensheid verder gaan zo? Of willen we aanpassen? Ik ga je uitleg geven. Hoe de ego in jouw hoofd nu alles vertelt om dit te blijven doen. Vlees eten. Oh. Hoeveel dingen heb je daar? Oh, ik heb mijn proteïne nodig, Glenn. Nee, dat klopt niet. De proteïne van vlees, nummer 1 is een dood proteïne. Dit is van een dood dier. Proteïne, dat is niet jouw proteïne. Iedereen maakt zijn eigen proteïne. Ja? Alle proteïnen die je binnenneemt, wordt eerst verbroken in aminozuren. En uit die aminozuren creëer je eigen proteïne. Dus je hebt een proteïne van een ander dier niet nodig voor je eigen proteïne. Je begrijpt het alleen maar niet. Je hebt die dingen niet nodig. Je lichaam is hartstikke hard. Al je lijfenergie zuigt die om dat te breken. Daarom ben je ook moe als je eet. Ben je moe? Ben je hartstikke moe. Ja? Ze hebben een gezegde zelfs in Zuid-Amerika en op Curaçao. In Zuid-Amerika zeggen ze Indio comido, Indio ido. En in Curaçao hebben ze ook een andere gezegde dat zegt van, ik ben vergeten nu eventjes. Maar het is hetzelfde idee. Je wordt, oh ja, de gezegde is, in het Engels zeggen ze dat, hè? Nigger eat, nigger sleep. Ja, dus want je bent moe. Je bent gewoon kapot. En dat heeft te maken met je dieet. Dat heeft te maken, dus hoeveel rechtvaardiging hebben. Ik ga een andere zeggen. Ik ga een andere noemen. Ja, hier komt die. De ego. Kijk hoe de ego reageert. We hebben geen politieke mensen. We hebben geen regering nodig om te leven op aarde. Nog eentje. We hebben geen geld nodig om te leven op aarde. Nog eentje. We hebben geen religie nodig om te leven op aarde. En hangt er vanaf hoe je geprogrammeerd bent. Sommigen zeggen van ja, je hebt wel gelijk. En die anderen zeggen van ja, ik twijfel hier aan hoor.
Want hoe kunnen we dan, zeg maar, mensen kunnen stelen? Ja, je ziet? Ego. En waardoor je ook niet je koel opstaat. De koel is de anus, mensen. Voor degene die niet weten, want ik gebruik dit woord heel vaak. Ja? Je anus opstaat en iets doet. Dat is alles om dat niet te doen. En dan ga je dat verdedigen. Je gaat het verdedigen, je gaat rechtvaardigen. Ja, de ego. Altijd gelijk wil hij hebben, wil altijd controleren, bevestigingen, veiligheid. Ja, moet veilig zijn, Glenn. Niet te agressief, zo. Rustig, rustig. Niet te agressief. Niet te boos, joh. Niet te boos. Heeft geen zin om boos te zijn, joh. Maar er is iets dat heet heilige boosheid. En een van deze tijd ga ik het uitleggen dat de masculine kracht boosheid is niet zomaar gegeven. Ja? In de wereld waarin we leven van feministisch maken van de masculine kracht. Ja? Daarom heb je ook zoveel homo's. Niks tegen, hoor. Meer vrouwen voor mij. Ja? In deze periode waar dit allemaal gebeurt, ja, dat is de reden waarom ze dat doen, zodat je passief blijft. De passiviteit is een vrouwelijke aspect van goddelijkheid. En dat is nodig, zeker weten. Ja? Ik zeg altijd de NAP-regel, de niet-agressie-principe, het NAP, de niet-agressie-principe. Ja? Die zegt, doe geen ander pijn. Steel niet van een ander. Dat is dan de passiviteit aspect van de niet-agressie-principe. Dat is wat ik continu, quote-unquote, predikt. Dat is wat ik altijd zeg tegen de mensen. De NIP-principe. Ja? Niet stelen van een ander. Niet iemand zijn vrijheid afpakken. Niet dwingen. Ja, gewoon niet doen. Het is een passieve iets. Want je hoeft niks te doen. Je kan gewoon lekker chillen en iemand zijn vrijheid niet wegpakken. En iemand, snap je? Dat is een niet-agressie principe. Maar de masculine aspect zegt ook dat als iemand jou aanvalt, jouw vrijheid wil afpakken, jou wil stelen, zoals de Belastingdienst jou die dingen wil doen, dat je echt jezelf moet gaan verdedigen, hoor. Je hebt de plicht zelfs. Want het is een disbalans om dat te doen. Om iemand anders hun vrijheid, hun geld, hun dingen te stelen. Hun eigendommen te stelen. Het is een disbalans. En door te bewegen, je koel te bewegen, door iets te doen, er tegenin gaan, breng je balans terug. Dus wanneer ik zeg tegen de mensen van luister, als je mijn vrijheid wegpakt en als jij mij zeg maar aanvalt op een of andere manier, dat gaat niet zonder tegenstribbeling, hoor. Dat gaat echt niet zonder. En laat me je vertellen, ik ben een Antilliaan ook, hoor. Hè? Dus mijn hoofd is niet helemaal 100% wat dat betreft. Dus of gaan we in vrijheid leven, of laat je me maar fuck met rust. En punt. Want mijn leven is mijn leven, het is niet jouw leven. Mensen begrijpen dat niet gewoon. De ego, ik wil controleren, want ik weet nul, nada. En ik voel me onveilig, Glenn. Ik ben een idioot die rondloopt en ik weet niks. En omdat ik mezelf onveilig voel, moet ik jouw vrijheid nemen. Weet je wat de natuurwet zegt? En eigenlijk ik ook. Ik heb één vinger en de natuurwet zegt die andere vinger. Want de natuurwet gaat mij beschermen. Dat gaat hij doen. Hij gaat mij beschermen. En mijn leven is niks waard als we praten over de wetten van de natuur. Het is niks waard. Het is oké, hoor. Net als die Russen mij heeft verteld. Dat is iets dat ik hem eeuwig dankbaar ben. Liever dood dan jouw slaaf, bitch.
Wat is er verborgen? Wat is er eigenlijk de kern van het probleem? De kern, datgene dat helemaal onderaan zit. Trauma. Mensen zijn getraumeerd. Hoe vaker je met mensen praat, hè, hoe meer je ziet hoe getraumeerd we zijn. Angst, onzekerheid, leegte, kwetsbaarheid. En het ego is een verdedigingssysteem gewoon. Het beschermt wat hij niet eens weet wat het is. Oh, dankjewel Eva. Eva heeft een van mijn oude video's genomen. Ja, we hadden het over Meet. Ja. Die heb ik inderdaad gratis geüpload online. Heel goed. Dankjewel Eva. Ja. En hoop dat ze dat hun ogen openmaakt. En nogmaals, het is niet de bedoeling dat we een secte van veganistische dingen beginnen. Je moet gewoon begrijpen wat je lichaam nodig heeft. En punt. Ja. En je moet ook begrijpen wat slim is om in je lichaam te stoppen en wat niet slim is om in je lichaam te stoppen. Het heeft niks te maken met vlees of niet vlees. Maar nummer 1, dit hele vleesverhaal is een hele discussie dat ik niet wil gaan uitvoeren, want het heeft helemaal geen zin, want het is gewoon zo simpel als ik weet niet wat. Het is hetzelfde als abortus en al die dingen. Het zijn gewoon simpele dingen en men maakt een hele lang verhaal van. Dat is het hem juist. Men maakt een heel lang verhaal. Het is niet jouw leven. En punt. En klaar. En het hele verhaal van de abortus, dan kunnen ze, oké, de ego weer, het is mijn lichaam, het komt erin, bla, ja, maar dan had je niet je benen moeten openmaken. Het is heel simpel. Dus wat je moet doen is gewoon inzien dat sommige dingen dat je hebt gedaan niet goed zijn en verander je gedrag. En klaar. Je hebt het al gedaan, prima. Je hebt al je vlees gegeten, prima. Ga je nu aanpassen? Ga je nu jezelf aanpassen? Dat is het dan juist. Dat is dan de vraag die we moeten stellen. Dingen die je in het verleden hebt gedaan, kan je toch niet aanpassen nu. Dus je kan niet daar blijven hangen. Ik heb al gigantisch veel vlees in mijn smoel gedaan. Als Curaçaoenaar is elke fucking zondag was er barbecue. Dus gaan we niet lullen met me, man. En dan vervolgens voel je je zo fucking kapot en slecht gewoon. En waarom zien we dit niet? Omdat we het altijd naar buiten projecteren. We geven altijd iemand anders de schuld. Iedereen behalve jezelf. Je ziet alle fouten bij andere mensen, de fouten van jou zie je niet. Je rechtvaardigt jezelf. En je zegt tegen jezelf, ik ben niet het probleem. Dat is wat we doen. We blijven maar tegen onszelf zeggen. Dus dan komt er geen groei, geen correctie en ook geen bewustzijn. Je blijft dom! Als je dat nog niet begrijpt, hè, als je dat nog niet begrijpt. De mensheid gaat de verkeerde kant op en dat zie je overal. Ik weet niet waarom. Dat zie je overal gewoon. Strot uit met domme mensen om me heen gewoon. Ik word gewoon pittig. Ik wil soms niet eens praten met die mensen. Laat me gewoon met rust. Want het is gewoon... Dit is het tiran in het dagelijks leven. Dit is hoe je dan een beetje kan zien wat het is. Het begint klein. Je wil gesprekken domineren. Je wil niet luisteren. Controle in relatie. Gelijk willen halen. Ik ga je vertellen. Deze lijst heb ik gemaakt omdat ik zo was. En dan vervolgens gaat het groeien. Je gaat weer proberen te manipuleren. De emotionele druk uitoefenen. Machtsstructuren creëren. Het begint allemaal subtiel. En dan groeit het uit naar kleine tot grote tiranen. Die we hebben gewoon in het leven. Je gaat gewoon rond, dan zie je die mensen overal, man. Overal. Deze wet ga ik in de volgende seizoen gaan we deze wetten beter bespreken. We hebben in seizoen 1 we hebben gesproken over 7 basiswetten. Er zijn nog 5 andere wetten die ik niet heb besproken. En dat was bewust zo ook. Want in het begin, en de wetten zoals bijvoorbeeld
oorzaak en gevolg. Die heb ik allemaal besproken in seizoen 1 al. Ja? Die wetten heb ik besproken. Dit zijn de hermetische wetten. Maar er zijn 5 andere wetten die ik niet heb besproken. Wat ik dan eigenlijk onder het mom van Egyptische wetten zet. Ja? En eentje daarvan is van balans. De wet van balans. En de wet van balans zegt dat wij tussen twee uitersten van balans het altijd moet blijven swingen. Dus het is niet, balans is in dit geval niet stilstaan. Het is niet stilstaan. Het is zeg maar bewegen tussen twee optimale uitersten. Dat is de juiste manier, denk ik, om het uit te leggen. Bewegen tussen twee optimale uitersten. Ik denk in je lichaam, biologisch, noemen ze dat homeostasis. Ja? Dus dat is zeg maar de beweging tussen twee optimale uitersten. Dus je lichaam, en dan als je dan goed gaat induiken in bijvoorbeeld je biologische aspect van je lichaam, dan ga je zien dat hij een moment heeft van bouwen. Dus je gaat spieren bouwen, je gaat cellen bouwen, de DNA worden, bouwen, je gaat hem bouwen. En er is een moment van rust en afbraak. Hij gaat dan zeg maar dode cellen proberen weg te gooien. Hij gaat dan zeg maar ziektes proberen kapot te maken. Hij gaat virussen en bacteriën. Die bacteriën, in principe bacteriën zijn goed, virussen zijn slecht. Maar je slechte en ook slechte bacteriën. Maar goed, de bacteriën, dan ga je dan zeg maar die wegpoetsen. Zodat je lichaam gezond blijft. De twee uitersten, bouwen, afbraak. Dus de lichaam die blijft in die tweeën doen. Dus als je eet, gebruik je een deel van bouwen. En dan de rest afbraak. Ga dan zeg maar naar het toilet toe. Je gaat poepen. Huh? Zo simpel is dat. Dus die wet bestaat. Ja? Dus wanneer de ego groeit, wanneer de controle toeneemt, zoals nu het geval is, dan komt er spanning, breuk en dan komt er correctie. Want altijd. Want de wet wint altijd. En als we dat niet begrijpen, prima. Zit gewoon als een toeschouwer en just zie hoe je jezelf naar de kloten kijkt. Want oorlog komt voor je deur, je weet niet eens. Je huis gaat van jou weggepakt, je weet niet eens. Je leven wordt van je weggepakt, je weet niet eens. Ja? Dus de eerste stap is niet verbeteren, is niet fixen, is niet analyseren. De eerste stap is zien, erkennen en stoppen met ontkennen. Dat is de eerste stap. Dat moet eerst gebeuren. We moeten het eerst inzien, het ego. We moeten het eerst accepteren dat we die ook hebben. We moeten eerst accepteren en zien, ja, en erkennen dat we niet gecorrigeerd willen worden en open zijn voor correctie, open zijn voor correctie en open zijn om te veranderen. Gewoon onszelf inzien, man. Het is niet zo moeilijk. In het begin vond ik dit hartstikke irritant en hartstikke moeilijk. Maar daarna is het niet meer moeilijk, hoor. Daarna is het gewoon van, oh, laat me even nadenken. Oh, oké, ik denk zo. Ah, oké, jij zegt zo, oké, ik zie het in. Oké, ik corrigeer mijn gedrag. Sorry, of als niet sorry. Heel vaak hoef je niet eens sorry te zeggen, want als je moreel bent, hè, dan ga je mensen niet pijn doen. Dus dan hoef je niemand sorry te zeggen. Iemand die gaat je alleen maar corrigeren, dus dankjewel, zeg je. Dit is het. En ik hoop dat wij nu beter weten wat ego is. Waar het kern en waar de knelpunt zit in de mensheid. En dit moeten we gaan aanpassen. Als dit niet aangepast wordt, mensen, gaat niks gebeuren. Want we proberen hetzelfde en denken dat we een andere antwoord krijgen. Dat gaat niet gebeuren. Wij kunnen niet hetzelfde blijven doen en denken dat we dan betere oplossingen en betere systemen en betere leven krijgen. Dat gaat niet gebeuren. Zo werkt de wetten van het universum niet. Ja, wat je erin stopt,
Dat krijg je terug. Zo werkt de wetten van het universum. Niks anders. Niks anders. Volgende week gaan we praten over de schaduw die komt. Enkidu. Die komt. In dit geval, schaduw kan een heel slecht iets zijn. Maar heel vaak, wanneer de ego heerst, is de schaduw een transformator. Enkidu verschijnt. Ja. Het is de tegenkracht. Het is de schaduw. Het is niet als vijand, maar als correctie. Dus we gaan volgende week over praten. Oh, dat is een goede vraag, Anna. Anna vraagt van, is de universele wetten hetzelfde als karma? Wel, een van de wetten van het universum is karma. En karma eigenlijk is in principe zelfs, het is eigenlijk een term die ze in het oosten meer gebruiken. In het westen zeggen we oorzaak en gevolg. Het is hetzelfde als karma. Dat is zo, maar karma is dieper. Het is niet alleen maar oorzaak en gevolg. De westerse wereld, de westerse gedachtegang is heel plat. Ja? Dus ze zeggen van oorzaak, gevolg, klaar. Dat is hoe hun het uitleggen. Maar karma gaat dieper in want het gaat niet alleen maar oorzaak en gevolg in de zin van dingen die nu gebeuren. Want karma is iets dat ook door de tijd heen. Dus iets dat je nu doet, kan bijvoorbeeld in 10 jaar eruit komen. Iemand die nu bijvoorbeeld iemand vermoordt, die wordt niet direct vermoord. Die kan bijvoorbeeld in 20 jaar, 10 jaar, 30 jaar zelf vermoord worden. Ja? Dus dat zijn dingen die anders zijn. Ja? Die anders zijn dan het oorzaak-gevolg. Maar ik gebruik altijd oorzaak en gevolg, want de westerse gedachte, die begrijpt dat meteen. Ja? Dus karma gaat zelfs tijd voorbij. Het is zelfs op basis van ziel. Je kan er zelfs op een zielniveau kan je dat, wordt dat bedoeld. Want daar gaat het ook om. Bedoeld. Ja, wanneer je karma, het woordje karma gebruikt. Wat bedoelen dan de Oosterse gedachtegangen hiermee? Het is niet iets dat met tijd verbonden is, maar ook met zielverbinding. Dus hoe je ziel, zeg maar, dat bepaalt ook hoe je ontwikkelt verder. Je bewustzijn, je ziel, hoe die dan verder ontwikkelt, je geest. Ja? Maar het is een wet van het universum. En het komt op neer, wat je erin stopt, dat krijg je. Dus ja, het antwoord is ja. Oké. Mensen, als deze aflevering jou iets heeft gedaan en als jij zeg maar wil gebruik maken van mijn aanbieding voor de 4 pakketten, de yoga, de detox vasten en de masterclass, stuur mij een bericht. Ik ben bereid om zoveel mogelijk mijn best te doen. Ik heb ook 3 banen. En ik doe dit ook erbij. Dus ik zou zeggen, als ik het kan iedereen het. Want ik vind mezelf niet zo geweldig beter dan jullie. Ja, heel veel mensen denken dat, maar het is niet zo. Dus graag. In ieder geval, dit is het voor vandaag. Ik hoop dat jullie hebben genoten ervan. En ik zeg altijd, hè. En hoe kan het tef? 6. Tot de volgende week, mensen. Tot de volgende week. Waar we dan zeg maar de schaduw gaan bespreken. Tot ziens. Tot dan.